We zijn hier bezig met het groot onderhoud van het fietspad van Holwert naar Ternate. Het voldient net meer aan de kwaliteitsnormen van de provincie en daarom is het ook opname in het uitvoeringsprogramma. We zijn bezig met het asfalt te vervangen voor beton. Ja, dit stukje bij Ternate is nu klaar. En richting Holwert zijn ze nu bezig, zijn met frezen bezig. De berms wat al werk je alvast. En na een week gaan ze daar beton in brengen. Beton dat is dwarsummer. Het gaat langer mee. En daarbij daar hebben we minder onderhoud uiteindelijk op een lange termijn. Het werk dat duurt tot heel mei ongeveer. Na een week dan wordt het beton aangebracht. En dan is het in principe, dan er een hele grote ding die er net meer, dat zie je een grote meisje net meer. We kunnen net op het beton wijzen, maar het uithutje. Ze moeten gebruik maken van een omleidingsroute. Dat staat goed online en we hopen ook dat de mensen dat goed gebruiken gaan, want het is voor hun eigen veiligheid. Ze moeten eigenlijk net op hoofdrijbaan komen, want dan haast menging van autoverkeer en fietsverkeer en dat is voor hun eigen veiligheid net oké. Nou, ik denk net dat het meer gebruikt wordt. Het is net een hoofdfietsroute uiteindelijk. Het is meer recreatief wat het gebruikt wordt. Er zijn natuurlijk altijd wel mensen die een verbinding hebben Holwert-Ternate. Dat wordt wel dienen, maar nee, het zal denk ik net meer gebruikt worden. Misschien dat er meer mensen aan het skileren gaan. Waar weet. In begin juni gaan we nog met de hoofdrijbaan bezig. En die is dan 2 weken in de dik volledig stremd. En dan is er ook een omleidingsroute insteld. En dan hebben we hier weer een prachtig naai fietspad en een naai dik. Ik heb weer heel wat jaren vooruit.